Het is donker. Maar het sneeuwt. Dus ik moest toch heel even naar buiten. Het blijft ook waarschijnlijk niet lang liggen. Ik vermoed dat het er morgen al weer weg is. Dus vandaar dat ik het eventjes mee ga pikken. Het is zo grappig. Al die sneeuwvlokjes die hebben hun eigen schaduw ook op de grond. En zoals ik al zei, dat de sneeuw zou absoluut niet blijven liggen. Toen ik vanochtend wakker werd, toen lag er nog sneeuw. En nou is het weer allemaal weg. En dat was ook wel te verwachten, want het is gewoon ruim boven nul. Nou, ik heb het idee dat dit een hele rare vlog gaat worden. Dat idee heb ik omdat ik toch aangestoken ben door Richard. Richard is ook nog steeds niet beter. Nou ja, nou zeg ik nog steeds niet. Het is vrijdag nu. Jullie hebben net... vorige week hebben jullie dus de video gezien die ik vandaag upload. Dus het is niet zo dat hij nog een hele week ziek is geweest. Maar althans, dat weet ik dus niet. Dat gaan jullie vast nog wel horen. Maar ik merk dat mijn hoofd helemaal vol zit. En vannacht werd ik wakker en deed mijn keel zeer. En het was me heel droog, zeg maar. Ook mijn mond was heel erg droog. En nou zit het hier ook een beetje vol. Dus ik ben heel erg benieuwd. Ik ben gelijk aan de gang gegaan met allerlei smeerseltjes en theetjes en noem maar op. Te kijken of we het toch kunnen onderdrukken. En dat het niet zo erg gaat worden zoals het bij Richard is geweest. Want dat is toch wel heel erg vervelend. Dus we gaan het zien. Ik ga het even lekker rustig aandoen. Nou, ik ben ook ziek geworden. In ieder geval heel erg verkouden geworden. En gisteren merkte ik dat ik wel een beetje koortsig was. Nou heb ik eigenlijk helemaal nooit koorts. En ik hoop dat het ook niet meer wordt dan een flinke verkoudheid. Want zo voelt het nu dus. Maar ik dacht, ik ga heel even buiten zitten. Even een beetje van frisse lucht genieten. Want binnen hangen, daar word je ook niet helemaal vrolijk van. En hier heb ik lekker uitzicht op de boom. De appelboom achter. En het regent, maar ik zit lekker droog. En dan kan ik kijken naar alle vogeltjes in de boom. En dat is toch ook wel weer fijn. Dus ja, ik had al gezegd, ik weet niet hoe deze video eruit gaat zien. Ik ga jullie gewoon meenemen in mijn week. En dan zien we wel waar het schip gaat stranden. Ja, nu eventjes meegenieten van de vogeltjes. Ik heb een theetje gemaakt van onder andere baardmos en kamille. En wat heb ik er nog meer in gedaan? Lijsterbesbloesem en calendula. Calendula verhoogt namelijk je weerstand. En de baardmos werkt bij ontstekingen en allerlei luchtweginfecties. Dus die zijn we nu zeker aan het drinken. En het is niet echt een lekkere thee, dus dan doe ik er honing in. Wij hebben honing van, eigenlijk lokale honing. Het is een buurman van ons, die heeft de bijen daar bij hem op het terrein staan. Dus die bijen die komen ook bij ons, zeg maar, in de tuin. Dus het is echt heel lokaal. Maar ja, dan is dat wel goede honing en dat is natuurlijk rauwe honing. Dus we doen ons best om ervoor te zorgen dat dat we hier die verkoudheid goed doorkomen. Het is een virusje. Ik denk dat Ries het inderdaad heeft meegenomen vanuit Nederland. Maar helemaal zeker zijn we niet. Het kan natuurlijk ook gewoon hier opgepikt hebben. Of in ieder geval op het Schiphol of zo, ik weet het niet. Met een kippensoepje te trekken.
Hier hebben we nog lekker broodje. En nog een paar van de kaneelbroodjes. Die ben ik helemaal vergeten om deze te laten zien. Maar die zijn zo lekker. Dus die gaan heel erg hard. Zo. Nou, hier is nog wat van de kip. De kip hadden we eigenlijk al gegeten. Dit hebben we nog ervan afgehaald. En de botten zitten nu in de pan. En dan de groentes voor in de soep zometeen. Dus dat wordt een lekker soepje. Ja, ik heb trouwens ook al mijn boeken over kruiden, natuurgeneeswijzen en zo heb ik er weer even bij gepakt. En dit zijn de wat oude boeken. Wel heel interessant. Ik heb zelf heel veel met etherische oliën gewerkt. En daar heb ik ook nog een hele hoop boeken van. En het is eigenlijk, ja, ik weet best wel veel van kruiden en hoe je ze moet toepassen. En ik heb ze alleen, er wordt een beetje veel herrie uit de woonkamer. Richard is een film aan het kijken. Inspector Clouseau. Vond hij erg leuk. Dus die is lekker aan de bank hangen. Ik ga zo met hem mee bank hangen. Maar ik dacht, vertel jullie heel eventjes een stukje daarover. Ja, dus al mijn boeken over etherische olie heb ik nu er ook weer voorbij gepakt. En ik doe eigenlijk altijd al een hele hoop kruiden en dergelijke drogen. Ik maak tincturen en maceraten. En dan op een of andere manier vergeet ik gewoon om het toe te passen. Ja, op het moment dat het eigenlijk al te laat is, dan denk ik aan. Dus ik dacht van misschien is het wel slim om dat weer helemaal op te pakken. En ervoor te zorgen dat het weer eventjes wat verser ligt. Zodat ik het ook wat sneller weer ga gebruiken. Want het is gewoon zonde om het niet te doen. Want we hebben gewoon eigenlijk een hele apotheek hier in huis. En dan gebruiken we het niet. Dus nou ja, de verse gember zit ook al in de theepot. Dat is weer een ander theetje. Met lemon en kurkuma heb ik daarbij gedaan. Ja, nou ja, wat kan je nog meer doen, hè? Rusten, dat ga ik nu doen. Hoi jongens, ik voel me echt niet goed. Althans, het is niet zo dat ik me super beroerd voel of zo, maar ik heb last van mijn buik. Ik kan dus niet naar de wc en ik doe van alles innemen om dat wel te kunnen. Dus ik lijk wel 4 maanden zwanger nu op dit moment. Plof uit elkaar. Maar je hoort het al, ik heb het vooral op mijn keel zitten en mijn hoofd zit helemaal vol. Heel erg verkouden. En dan heeft Vlinder zich verslapen, dus ik moet haar naar school brengen. Ja, tenminste, ik heb ervoor gekozen om haar naar school te brengen. Richard die is nog steeds niet lekker. Die is echt, nou ja, 10 keer wakker geweest vannacht. Maar ja, maakt mij ook wakker. Ik was nou toch wakker. Ik denk, ik ga wel even. Dan ben ik in ieder geval ook even buiten geweest. Anders blijf je zo lang binnen hangen, hè. Oh, ik zie er zo lekker uit. Nou, tot later. Zo, ik ben heel even uit de auto gegaan. Even bij het meer kijken. Nou jongens, ik ben inderdaad ziek geworden. Richard heeft me aangestoken. Maar het zit vooral op mijn stem. En op mijn holtes. Heel erg verkouden. En ik denk dat ik ook niet te veel moet praten, want dat doet mijn stem geen goed. Het heeft gevroren vannacht. Dus de grond is hard, merk ik. En er ligt nog ijs op het meer. Maar ja, het heeft ook flink gedooid de laatste dagen. Dus dat ijs dat is wel gesmolten. Tenminste, dat is niet zo dik meer. Het is wel heel mooi. Ik ga heel even zitten. Zo, even op een ratje zitten. Ik zit hier gewoon in mijn pyjama.
Vlinde had zich verslapen. En ja, dat was dus te laat bij de bus. En ik wilde niet dat ze een hele dag ging missen, dus ik ben er maar even gaan wegbrengen. En het enige wat ik heb gedaan is mijn pyjamabroek aangedaan en een lekker warm vest erover. Mijn jas gepakt en ben weggegaan. Dus er zit er niet zo florissant bij. Nou, dat zie je ook al aan mijn hoofd. Maar ja, het is even niet anders. Ja, ik zei al tegen jullie, het is wel een beetje een gekke vlog zo. Ik kom er natuurlijk niet heel erg aan toe om van alles en nog wat te filmen. Maar ik dacht, dan neem ik jullie heel even mee naar het meer. Kan ik even met jullie kletsen. Wordt het toch nog een zittende kletsvlog. Maar ja, ook dat is niet anders. En dat is als je vlogt, hè, dan ja, moeten we het doen met hetgene wat zich aandient, om maar zo te zeggen. Maar dan kan ik gelijk even de gelegenheid gebruiken om jullie heel erg te bedanken voor jullie lieve reacties allemaal. Althans, de meeste reacties zijn lief. En daar ben ik echt super dankbaar voor. Sommige mensen zijn een beetje kritisch. En dat mag. Ik sta altijd open voor nieuwe input en andere zienswijzen. Sorry als mijn uitspraken niet altijd even, hoe zeg je dat, goed Nederlands zijn. En dat zit hem denk ik ook in mijn Utrechts. De Utrechters die willen nog wel eens wat dingetjes omgooien. En als ik lekker mezelf ben, dan komt dat heel erg naar voren. Dus dat is eigenlijk alleen maar een goed teken in dit geval. Ik kan namelijk ook heel erg netjes ABN praten. En heel erg letten op mijn uitspraak. Maar hoe meer ik mezelf ben, hoe meer het Utrechtse naar voren komt. Dus wees er maar blij mee, zou ik zeggen. Ik ga het ook niet veranderen. Maar wat ik al zei, de meeste van jullie opmerkingen zijn gewoon super lief. En ik ben daar echt gewoon heel erg blij mee. Het is altijd een genot om dat te gaan zitten lezen. En ja, ik zei het al eerder, ik neem daar gewoon echt de tijd voor. Ook de tijd om op jullie te reageren. Oh ja, en ik wil ook nog even terugkomen op de loterij. Ik wil wel eventjes dat het duidelijk is voor iedereen. Als je wil meedoen aan de loterij en als je dat nog niet hebt gezien, want dat was in de vlog van vorige week. Ik ga een loterij doen. Dat betekent dat je een uurtje videobellen kan winnen met mij en Richard samen. En dan kan je al je vragen over eventueel even emigreren of ja, hoe het wonen hier is. Of wie weet heb je andere vragen. Die kan je aan ons stellen en dan nemen we even de tijd voor je en dan gaan we je vragen beantwoorden. En het lijkt me heel erg leuk om te doen. En als je dan mee wil doen aan die loterij. Ik heb bedacht dat je kan reageren onder de vlog van vorige week. Dus dat is vlog 65. Maar je kan ook onder deze vlog gewoon een reactie achterlaten. En zet even erbij dat je wil meedoen. Dan hoef ik niet te loten uit mensen die dat dus zeg maar niet willen meedoen, maar wel een reactie willen plaatsen. Dus zet dat er alsjeblieft even bij. Plaats een reactie en zorg dat je geabonneerd bent. En dan ga ik uit de mensen die geabonneerd zijn en een reactie hebben geplaatst, ga ik iemand uitloten. Ik denk dat dat het handigste is. Ik had er niet heel goed over nagedacht hoe ik dat precies moest gaan doen. Maar ja, aan de hand van reacties werd het me steeds duidelijker dat het toch wel ietsje meer toelichting nodig had. Dus ja, dat is dus de regel. Abonneer en plaats even een reactie onder de video. En dan zorg ik ervoor dat je op mijn lijstje komt en dan ga ik iemand uitloten. Lijkt me echt heel erg leuk. Lijkt me gezellig. Daar gaan we gewoon een gezellig momentje van maken. Bakken we er even een kopje thee bij en komt dat helemaal goed. Nou, het is lastig om te praten, merk ik. Jongens. Nou, ik ga weer terug naar de auto. En dan thuis maar even een kopje thee zetten.
zo stom, maar ik merk dat ik gewoon dat dit gewoon al een beetje te veel is om te filmen. Ik vind dat wel zo leuk om te doen. Dan ga je er altijd een beetje in op dan. Maar ik merk dat ik het uiteindelijk een beetje benauwd van kreeg. Zou ook wel komen omdat als ik bepaalde beelden zit te schieten, dan hou ik mijn adem altijd een beetje in. Omdat ik de camera goed stil wil houden. Ik heb niet altijd een statief mee, dus dan doe ik dat zo. En dan kom ik een beetje luchttekort. Ondanks dat de lucht zo lekker zuiver is hier. Maar ja, dit ligt aan mij. Ja, en ik vond trouwens alle tips rondom het verhogen van de weerstand echt super leuk en super lief. En ik ga ze zeker te harte nemen. We gaan er gewoon even mee aan de slag. Maar ik merkte dus ook al dat ik eigenlijk al mijn eigen kennis rondom etherische olie en kruiden en zo, dat ik die gewoon toch een beetje links heb laten liggen. En dus ik heb, wat ik al zei, al mijn boeken weer bijgepakt en een beetje aan het inlezen. En ik heb zoveel olietjes ook die ik kan inzetten. En een etherische olie is eigenlijk gewoon de essentie van de kruiden, van de planten. En dan heb je eigenlijk een heel sterke concentratie van werkzame stoffen heb je dan uit de plant. Dus dat is gewoon super werkzaam. En dan nu eventjes kijken hoe we die kunnen inzetten om echt de weerstand te verhogen. Ik denk dat hoe ik ze nu inzet, dat het er al voor zorgt dat ik in ieder geval niet zo ziek ga worden als dat Richard is geworden. En nou gaan we ze even de rest inzetten om ervoor te zorgen dat Richard ook zijn weerstand weer een stuk hoger is. En dat hij gewoon niet meer zo snel ziek wordt. Maar ik begreep ook dat het hartstikke heerste in Nederland. En als je dan op plekken als Schiphol komt, dan vraag je er eigenlijk al een beetje om. Het is gewoon een plek waar bacteriën heersen. En ook in vliegtuigen is niet heel erg de beste omstandigheid om dan te zijn. Dus ik denk dat hij wat dat betreft gewoon pech hebt. Nou, in februari gaan we in ieder geval met de auto naar Nederland. Dus dan hoop ik dat we daar in ieder geval niet last van hebben. Nu ga ik even rijden. Even genoeg gekletst. En dan gaan we weer wennen naar huis. Oh, daar gaan we. Er is nog het een en ander doen voordat ik kan starten. Het is er niet beter op geworden nog. Ik loop even een klein rondje door de tuin. Om gewoon heel even buiten te zijn. Een beetje frisse lucht te hebben. Ja, ik merk dat ik het heel lastig vind om ziek te zijn. En ik denk dat een hele hoop mensen dat wel herkennen. Dat gewoon echt... ik ben gewoon een doener, zeg maar. Ik vind het gewoon lastig om... trouwens, dat is niet helemaal waar. Ik vind het ook wel lekker om op de bank te hangen. Maar dan op de momenten dat ik het wil en niet dat het me wordt opgelegd. En nou voelt het wel een beetje opgelegd. Maar ja, daar is niks aan te doen. Maar zoals je kan horen heb ik er flink te pakken. En heb ik ook besloten om de vlog in ieder geval bij deze af te ronden. Ik heb toch nog kunnen zorgen dat er een beetje materiaal is.
Maar ik denk dat ik het voor mezelf is het wel fijn als ik even op mijn gemak heel rustig aan deze video kan gaan editen. Zodat er wel vrijdag weer een nieuwe video online staat. Het is nu pas dinsdag, dus ik heb nog alle tijd. Dus dan laat ik jullie tegen die tijd wel weten of ik weer opgeknapt ben. En anders zie je dat in de volgende video. Of op mijn Instagram of mijn Facebook. Dan zal ik wel wat eerder posten. Dus mocht je me nog niet volgen op Insta, dan kan je dat bij deze doen. Met dezelfde naam, Mariella. En dan zeg ik nu dankjewel weer voor het kijken. Ik vond het fijn dat je er weer bij was. Ook in de tijden dat het eventjes niet zo lekker gaat. En dan zeg ik weer tot volgende week. Hey dan.